Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburgplant. We hebben gisteren al de kersen en de pruimen gehaald. Dus, Dat je een hele boom gaat weer. ja, dat is ook echt zo. Ja, Ja? ja, we hebben een zorgboerderij en dat zijn we aan het aanplanten. En waar ligt die zorgboerderij? In Berkelaar, hier vlakbij. Komen er veel mensen? Ja, best wel. We hebben ongeveer 20 cliënten op een dag en dat kan ook nog wel uitbreiden. We hebben net nieuw gebouwd, dus we hebben meer plek nu. Ja. Ja, dan kunnen wij eens een keer komen kijken, neem ik aan. Ja, zeker. Jullie zijn van harte uitgenodigd als jullie dat leuk vinden. Hoe heet die zorgboerderij? Zorgboerderij Zwaantjeshof in Berkelaar. Nou, in ieder geval, dan komen we weer een keer naar Zwaantjeshof toe. Ja, super. Bedankt en dan komen we kijken hoe de bomen groeien. Ja, zeker. Dat lijkt me een goed idee. Dankjewel. Succes! Vandaag, zoals u beloofd, komt de kluitmachine. En daar gaat de boom wat hier goed op gekozen doen. Er zal ieder moment hier zijn en dan zullen we ook even ter plekke kunnen zien wie er de boom uit doet snijden. Dus, ja, ik heb het gaat gemaakt van 80 bij 80, dus het gaat allemaal de goede kant op. Hartstikke super. Dan gaan we eens kijken. Wie heb ik het aan, Diana? Dat is Peter van ons. En Peter komt nu op dit moment aan met een jutezak en met de draadkluit, wat ook om de boom komt vandaag. Dus, ja. En Peter, heb je alles bij je dicht? Volgens mij wel. Ja? Ik heb de keuken bij me, de lap en een snusje van bieten werken. Bij te werken is er dan gaan doen? Ik ga dan direct het in truc kort in het stek wegsnijden. Dat er makkelijker aansluit. En waarvoor is dit? Dat is voor de kluit dadelijk bijeen te houden. Ah zo, en dat werd erin gepakt? Dat wordt eerst ingepakt, want er zijn te veel door een draad hier. Maar de draad moet de kluit eigenlijk in zijn vorm houden. Nou, dat gaat het gebeuren, hè? Ja, nu gaat het gebeuren dan. Dus de zussen maken eerst de kluit klaar. Eerst de draadkluit leggen ze neer. Dan doen ze de jute lap terug. Gelijktijdig begint hij al te ondersnijden met een mes. Langzaam een randje, ja, wordt de kluit gevormd. Hè. Maar kijk maar eens even. Ja, dat ding is allemaal niet aan als er zo'n boom juist liggen daar bij jeugd met, kan je dat gaan voorstellen? Het is een heel proces wat van tevoren eraan vooraf gaat. Van het klein enten, het groot werden, het ompoten en het uitzoeken en het uitdoen uiteraard. Dus dan komt er omhoog. Oh, dat ging deurlijk nog gedaan, hè? Een heerlijke kluit. Dus we zijn dus benieuwd of er bij dik in de cabrio past. Nou, ik denk toch dat we dat maar af gaan zeggen. Ja. Dat had ik me geen fotografeur gesteld. Zo. En het is dan ook best wel zwaar, dus het is. Ja, dat is een behoorlijke boom, zeg. Ja. Ja, nu gaan ze inderdaad eerst de jute eromheen binnen. En later nou, zoals ze dadelijk zal zien, de draadkluit. En dat draadkluit blijft dat erom zitten, tot dat er gepoord werd, of vergeet het? Mensen toekomen en hebben ze het gaat al gegraven inderdaad. Wordt de boom erin gezet en dan kan ze inderdaad de draadkluit, de draad losknippen, er langs schuiven. Maar de jute laat ze erom zitten. Ze blijven ook de grondje hoe in de boom nu gekweekt is geworden, blijft dan bij om de boom zitten. Zodat er inderdaad ook goed bij die gaan gaat en verder gaat groeien. Weet je, geluiven zeg. Dus toen werd er nog een keer gesneud, zoals Peter straks zag. Ja, dan gaat er nog een stukje gesneud worden. En dat is ook beter voor het aangaan van de boom. Ik wil hem wel een hoop toe halen. Dat is echt de voornaamste reden eigenlijk. Veel voor het aanslaan en een beetje uitdunnen dat er
je meer lucht erin hebt en uiteindelijk zich in een betere kroon gaat vormen bij de klein zelf. Duidelijk. Nou Ton, kijk eens zie. Kent ze die vrouw ook nog een bloempje geven? Oh, dan kan ik alvast laten zien wat het gaat weren. Hè. Ja. Diana, wie meer ik erover nadenkt, dan krijgt er nooit van zijn leven in een cabrio. Maar Ton, zeker krijgt ze met een cabrio. Zal ik niet nog een andere boom voor in de plaats kunnen pakken? Dat kan, zeker. Misschien kunnen mijn zangers wel naar Primus gebruiken. Oh zeker, er zullen vast en zeker mensen zijn wat dat boom in de tuin kwijt kennen, Ton. Ja, dat denk ik wel. Ik vind zeker dat een van de kiekers de boom wel wilt hebben. De Ton Primusboom. Geweldig om in de tuin te hebben staan. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant.